Moas, om zo'n uren binnen de wedstrijdrieders al drok dwamde met de laatste tarriedings. Want om 8 uur start de Hollands-Venetië-tocht. Een klassieker, oer 58 kilometer. En na allerhande wedstrijden oer natuurreis, maar er nou voor het eerst serieus kluund worden. Ja, dat vind ik ook wel leuk, want ik heb nog nooit echt gedaan eigenlijk. En, dus het is wel een goede training, denk ik. En ja, om te beleven hoe dat is. De Hollands-Venetië-tocht is in joggetje 96 voor het laatst verrieden. Op 29 december om correct te wijzen. 6 dagen voordat de echte oversterrentocht verrieden werd. En de man die doe in Giethoorn als eerste oer de streek kwam, is de man die nou het startskot jouwt. Ik denk dat een van de meest traditionele wedstrijden weer na de Elfsteendag en Kaap Natuurreis vind ik Hollands toch wel echt bijna bovenaan staan. Waarom dan? Ja, ik denk dat het komt, het gebied hier, de plaats, het is prachtig om hier te schaatsen. Dus ik denk het mooiste gebied van Nederland om te schaatsen. De start is dus bij Giethoorn en dan tot de kop van Oerisel op naar Blokziel en dan weer waarom naar Giethoorn. Met smelle vjetten en een heel soort bretjes, het zijn prachtige plaatsjes, toch een idyllisch Nederland. En er mag dus 2 keer kluund worden. Voor het eerst dit seizoen. Onder leiding Douwe de Vries in het blauw en in het wit. En krijgt daarachter de man van BAM, Bob de Vries. En de peloton zit daar correct achter. Het zit heel dicht bij elkaar. Het is echt dreig om voor te rijden, want het tempo leidt heeg. Prachtig gezicht vanzelfs hier in het Venetië van Nederland. En er moet nog een 2e keer kluund worden. Onder leiding Douwe de Vries van het Jereveen. Mast eens dit weekend een vroegbekerwedstrijd rijden in Hamar, maar jou te vakken onder de wedstrijden op natuurreis. En dan zit alles dus nog altijd bij elkaar en zitten we in de laatste ronde. De BAM maakt het een treintje. Maar Groeneveld en Willem Hut. Maar let dan op, de man in het oranje pak. Het pak van de klassementsleider op natuurreis. Dat is Rob Hadders van Greensloon. Geweldig tempo had Hadders de man absoluut in vorm. Wie ik al jette deze week de sterkste in de ronde van Skarsteloon. En Stroetinga moet nou oppassen dat het god met Rob Hadders net al te grut wordt. Rechts in beeld in het green is het Gary Hekman. Ook een goede sprinter. Wordt het Hadders of wordt het Hekman? Het is Hadders. Rob Hadders. Hij wint de Hollands-Venetië-tocht. Het is drang op die smelle sletjes al je. Ja, en op een gegeven moment dan wist het door als ik kluunplakken aan. En alles zit er nog bij en dan, dan wist het door dat de massasprint wordt. Maar het is in de winter sprint, dus alles wat van achter komt, het is uit de wind. Wij trokken hem aan voor de rest. Ja, wij trokken hem aan voor de rest. Ik zou hem aangaan en toen ik omkeek, toen zag ik eigenlijk niemand meer zitten. Dus toen ben ik gewoon zo hard mogelijk doorgereden en ik kon net als eerste bij de streep komen. Ja, jij op dit moment ook echt de man in vorm, hè? Ja, het begint er wel op te lijken inderdaad. Ik voelde me niet super hoor vandaag, maar ja, uiteindelijk als je het eerst bij de streep bent, dan doe je het toch goed. Dank u wel.